dat doen? Nee, ik ben niet van die niveau. Oké, ik wil het liefst wil ik gewoon, wou ik gewoon naar hem toe rijden. Ik belde hem gelijk. Maar, kijk, mensen zijn poesies, jongen, what the fuck, begrijpen jullie niet? Wil ik hem klappen? Hij komt niet. Oké. Dat gaat dus al sowieso niet door. Moet ik hem klappen, moet ik een hele voorbereid, moet ik hem zoeken moet ik misschien gaan zoeken overal. Misschien, ik weet niet, ouwe. Mooi, ik zeg tegen jullie, wat willen jullie dat ik doe? Zeg maar wat jullie willen dat ik doe. Want alles wat jullie denken, meestal kan dat gewoon niet eens. Ja, pak hem aan. Oké, wacht, dan moet ik mijn telefoon gaan slaan. Moet ik naar een foto van Armo gaan en hem zo gaan slaan? Kan niet, toch? Even serieus. Die mens vallen maar. Die mens praat via Insta. Wat begrijpen jullie niet? Die mens praat via Insta. Waarom begrijpen jullie dat niet? Klap hem. Hoe bedoel je klap hem? Hoe moet ik hem kantelen houden? Ik zie hem alleen op mijn telefoon houden. What the fuck zeggen jullie jou? Ik zie hem alleen op mijn telefoon. Ik zie hem alleen op YouTube. Ik zie hem alleen op Google. Ja, hoe moet ik hem slaan? Moet ik mijn telefoon slaan nogmaals? Moet ik mijn telefoon slaan? Kankermens, moet ik mijn telefoon slaan? Hoe moet ik hem slaan? Wat zeggen jullie allemaal? Ga naar Ali met een paar soldaten. Wallah, Matti, deze man. Jongen, hij gaat zijn eigen kankerstad uit. Als wij daarheen komen. Oké, kom daarheen. Kom weer voor saus. En dan? Wat? Moet ik hem bellen? Moet ik weer mijn telefoon slaan? Even serieus. Die man zie ik alleen op internet. Ja, ik wil zijn kankermoeder slaan. Niet alleen hem slaan. Ik wil zijn kankermoeder slaan. Even serieus, wat begrijpen jullie niet? Ik wil zijn moeder neuken. Ja, ik wil zijn kankermoeder neuken. Ja, even serieus. Ik belde hem gelijk paramaat, maar deze mensen... Ik zeg toch, als je ziet dat ze pussy zijn, heb ik niet eens meer zin in die kankersdingen. Wat begrijpen jullie niet, ouwe? Wat begrijpen jullie niet, ouwe? Even serieus, je ziet toch dat hun kankerkop gewoon kankerkinderen zijn, ouwe. Als paar loco-mensen halen, maat. Even serieus, en niet eens loco-mensen halen, maat. Kom daar solo, ouwe, hier zo één man. Sahbe, what the fuck, heel zijn kankerwijk rent weg, ouwe. What the fuck, ouwe. Iedereen weet dat, ouwe. Maat, kom mij niet gek maken, ouwe. Ik heb niks te bewijzen, ouwe. Ik zweer, ik heb niks te bewijzen, maat. Wallah, ik heb iets te bewijzen. Want er valt niks te bewijzen. Al wil ik hem klappen, maat. Wallah, mij valt te vinden, jongen. En deze jongen komt altijd weer met zo'n fucking lief verhaaltje. Dit, dat, je weet toch dat het zo was. Dat je zo kankerzielig, dat je hem niet eens meer kankerplatteland wil geven, maat. Jullie begrijpen het allemaal niet, ouwe. Wallah, jullie begrijpen het, ouwe. Fuck jullie, ouwe. Wallah, ik zeg jullie eerlijk, ouwe. Dikke SO naar mijn kankersupporters. Iedereen die tegen mij zegt, je bent strijder. Ik doe dit voor jullie. En al die mensen die denken dat ik wat te bewijzen heb. Wallah, hier zo. Jullie weten van niks. Als jullie denken dat ik wat te bewijzen heb, dan kennen jullie mij niet, Amati. Ik zit te lang al in deze ding. En mensen moeten weten hoe ik ben. Ik heb niks te bewijzen, Amati. En als jij denkt dat ik iets te bewijzen heb, wallah, met dat ken jij mij. En dan ben je geen echte supporter van mij. Fuck iedereen die denkt dat ik een pussy ben. Door deze onzin sensatie. Matti, als ik wil. Matti, ik heb dingen op mijn naam. Moet ik dat 10 keer zeggen? Ik heb dingen op mijn naam. Ik heb verschillende zaken openstaan. Ja, dat moeten jullie begrijpen. Ja, moet ik ze hun moeders neuken en dan weer mijzelf in de mist gooien en mijn eigen vingers weer verbranden omdat ik mijn fans wat te bewijzen heb. Amati, ik ben niet op die dingen, maat. Ik ben niet op die dingen, jongen. Ik ben niet op die dingen, ouwe. Ik zweer, ik kantel hun kankermoeders als het moet, neef. Iedereen weet dat, ouwe. Iedereen weet dat ik... Maat, even serieus. Maak mij niet kankergek in mijn hoofd, ouwe. Wallah, maak mij niet kankerparanoia, ouwe. Maak mij niet ziek. Klaar, ik heb niks te bewijzen. Klaar, wil iemand komen? Dan moeten ze zelf komen. Ik wilde al langer naar hen toe gaan. Maat, hun zijn pussies. Fuck die shit. Ja, maat. Je ziet toch, maat. Hun doen eerst grote bek. Je kankermoeder, dit, dat. 5 minuten later. Kijk ze allemaal kanker. Net fucking Shoni, sahbi, ouwe. Ik weet niet wat, ouwe. Wallah, ouwe, maat. Luister. Ik heb niks te bewijzen. Klaar. Ik heb niks te bewijzen. Niks te bewijzen, ja. Niks te bewijzen. Ja, want ik kantel hun sowieso. Op elk gebied, maat. Ja. Fuck die shit. Ik heb niks mee te bewijzen, ja. En fuck iedereen die denkt dat ik wel iets te bewijzen heb. Ik neuk iedereen, ja. Fuck hun. Fuck.
En moet mij ook niet bellen als je ziet dat ik live ben, maat. Wallah.